Welkom bij de 40ste aflevering van Beleef Kerkgoor Televisie. En een uitzending die natuurlijk in het teken staat van onze schöne vastelovend en naar het ziet, de 5 jaar het ziet, wie er nog nemen wilt. Verzint deze keer bij het vastelovenshoen, zeg maar, op de maat, zo werd het genoemd, die schön Wirtschaft a jene Schlagerboom. En we kunt nu al nu hij op bezoek. Dat is onder andere door Leo Jonge en de John Hollander voor 6x11 jaar de oude voetbalsong. Dat is toch vast op het verein van RKTSV. Guus Haas en Piet Schepers komen vertellen over de grootste seniorenzitzing in de Rode Hal. Voorhand een Janse speciale gast, dat is een Janse jonge, dat is patissier en wel Jans erg bekend en beroemd werden. En dat is toch Carlo Lennarts. Op bezoek ook toch nieuwe wethouder marketing en evenementen Nicole Heiltjes. En zum Schluss kind van natuurlijk hij een interview met de Wiert, de Marcel Maar. En hij dus alles vertellen over de geschichte van de Wirtschaft, maar ook over het leven van de Wiert en wat hij zo aan nu te doen is. En we beginnen met de Fred Sohatski en Franco Wetzler over 25 jaar het seniorenbladje. Veel plezier! Veel jullie die kijken naar het programma van Beleef Kerkgoor Televisie, die zijn natuurlijk al een klein beetje vertrouwd met het seniorenbladje. En dat kijkt er in de bus. En dat leest er, hoop ik. En er staan Janse leuke dingen erin. Maar wat nog interessanter is namelijk, wie kunt dat nu? Er staat zo'n bladje en wij zitten aan een hinger. En daarvoor gaan voor u het deel van... ik weet niet wie men dat zegt, het bestuur en de redactie, inladen. En bij mij aan de dus zit Fred Sohatski, redacteur. Goedemiddag. Goedemiddag. Redacteur. Franco Wetzler en de is zelfs voorzitter. De voorzitter, Jansen. En dat zijn allemaal vrijwilligers, dat begrijpt de Jood natuurlijk. En de Jood zegt meer over vertellen. Maar vooral ook over dat 25-jarig jubileum. Het besteedt je al 25 jaar. Ja, ik ga dit jaar. En daar had er dit jaar al een beetje aandacht aan besteed. Dat had er in elke uitgave naar vuur gebracht. En wat is nu een beetje je geschichte? Jan zegt kort over dat seniorbladje. Is het nu zo'n beetje komen, we komen met dat idee, dat woord? Dat is het allereerste bladje wat ooit is uitgekomen. Het is het vroeger informatieblad voor oudere Kerkrade West. Kerkrade West. Ja. En daar zijn ze begonnen. Ja. En na een jaar hadden ze dus een of andere prijs voor hadden ze uitgeschreven. En nu is hij, het seniorbladje is dus door uit de bus komen. Als naam. En dat is het woorden? Dat is het woorden. Wat ik dus heen hang, dat is het laatste. Ja. Dat is dus de laatste uitgave. Omdat we dus geboortshand gehad, 25 jaar bestoren, had dit jaar in het zegen gestangen van 25 jaar seniorbladje. Ja. En al die artikeltjes die we dus geschreven hadden in het kader van die 25-jarig bestoor, hadden allemaal hetzelfde logo krijgen. Dus dat is zodoende een beetje de herkenbaarheid. Dus dan kun je een jubileum uitgaven, maar elke uitgave wordt een jubileum uitgave. Ja. En dat is het natuurlijk waard, want ze dit jaar al 25 jaar volhoudt. Met hoofdzakelijk vrijwilligers. Nou ja, het is begonnen als een wijkbladje. Vervolgens zijn de andere wijken erbij gekomen. Dat is toen een zwart-wit uitgave geworden met een voorzitter en een redactie. En dat is langzaam uitgegroeid naar het glossieblad wat het nu geworden is, 4 kleuren druk. En de oplage is van een paar honderd inmiddels gestegen naar 9000. En zeg maar, iedere kerkgruitser die 65 plus is. Die kiet het in de bus. Hoor. Die kiet het in de bus. Ja. En u had van de gemeente niet de namen doorgekregen, maar u de huisnummers van waar eventueel. Daar woont en of dat is een AVG-proef, zo wie dat heet. Ja, dat zijn dus alleen maar lease aan verkrijgen met huisnummeren. Ja.
En op die lijst die werd dus ook bezorgd. En dan de Jans Leger van vrijwilligers zit dat rondbrengen. Ja, Jans Leger. 130 waren van Ja, nou. Ja. Die maken door een zo'n spazierjaar. Zo'n spazierjaar, die lui die hadden het nu echt zwaarder in de winter, maar die zijn onderweg. Ja, dat is, Die kallen met de Noberschaft. Dus dat is een soort win-win situatie. De brengt de lui het blijtje en dan hadden ze nog zelf wel ze zongen ervan. Juist. En de lui komen nog... Komen zich tegen. Ja, die komen zich tegen. Dat probeert zo'n beetje aan die eenzaamheid te doen. Het werkt nog verschillende zie je. Ja, alleen, het nadeel is natuurlijk dat het overgrote deel van de bezorgers is ook 65 plus. Nou, en daar is er uitval natuurlijk groot, zo wie bij jongelui. Ja. Dus we zijn allemaal aan het kijken in de diverse weken of lui geïnteresseerd zijn om daar aan mee te doen. Ja, dus enig hij ook een soort oproep ook van meld u en kan methelpen. Ja. En met het werk wat u doet dan, in zo'n redactie, dat blijft zo naartoe, dat zo honger is. Dus, dan moet nog een aanwas komen. Even niet waar, maar inderdaad, we zijn er allemaal aan het kijken dat van de hongerzie en dat ze ook het aandeel vrouw, dat meer werd. En toen probeert ze het bij te houden. Ja. En ze zorgen dat het inderdaad nog 25 jaar toekomst wel maakt. Ja. En het is een project wat door de gemeente werd gefinancierd, denk ik, of gesubsidieerd? De gemeente, via Impuls. Via Impuls zit dat aan en die zorgen dan voor die facilitering en veel zorgen ervoor dat we dus een mooie invulling van de blad krijgen. Wat is nu het leukste onderwerp uit al die? Wat springt er nou uit, ohne dat ze nu, weet ik het zo kort deze vaart? Had er een idee van wat is nu een... een interview met de spaasminister. Ach ja, dat is merkelijk. Dat is een koppertje. Nee, maar los door. Wel een reactie. Ja, precies. Dat is de column van Bart Raaf. Er is vanavond BN al erin. Ja. En daar werd veel gelezen en daar had veel aandacht en daar zijn we voor stolz op. Ja. En vooral de laatste jaren van een serie de politiepost Kerkrade. En dan moet ze in de politiepost van eens jaren 60 met de jaren 70 voorstellen. En dan gebeuren van alle hand gekke dingen. Dat is de fictie? Deels fictie. Ja, deels fictie. Maar deels ook waarheid. Ja. En daar hebben we alle paar jaar de uitgaven een deel van de rest op. Ja. En kiest er ook veel terug aan van u? Natuurlijk, voor de reactie, de wedstrijd op je kant. Ja. Want zijn e-mailadres bij werd erop gereageerd dan. Ja, soms. Het is meer zo antiek. Of ze aan het tegenkunst, ik ga het je lezen, of dat. Ja. Ze wisten natuurlijk alle, wie in die redactie zit en wie jeetje schrijven had. En dat werd aan je kant. Het zit natuurlijk ganz kort bij de lu. Ja. En is enig, zou je kunnen zeggen, al 25 jaar. 25 jaar onmisbaar bindmiddel eigenlijk. Ja. Heren, bedankt. Veel spaß nog. Dat is het allerbelangrijkste. Veel plezier met het maken, schrijven. Dankjewel. En de lui zal u bestemd dankbaar zijn. 25 jaar seniorenbladje. En veel doen met alle plezier. Ja. Nou, kijk. Wacht maar, bezig, man en wat ik ben. Je doet maar dan is en je beleven. Die feine Mann macht hellen, die schwarze Schale tellen, die Bühne muss werden, dann ist er ganz gewinnt. Wir haben uns was mit, en Musik aan met. Los, ik, hier! Was ze lopen met het goed, van met 1000%. Was ze We vieren nu 8x11 jaar jubileum.
Hier staat er nu, meneer Van Heerlen. Wat gaan we dan doen? Wat komt er dan? 2, 1. Dat zien we allemaal. Kerkgaard! De laatste mars, buitenmars, proficiat Hoogheet! RKTSV is een voetbalclub. Op de staat de Rooms-Katholieke Terwinseler Sportvereniging is het officieel. En die kent elke kerkhuis, en zeker met zijn voetballers. Wat misschien toch nu niet wist, is dat ze ook nog een vastelovensverein hadden. En in een vastelovensverein die al janslang aan de weg timmert. Heren. Stemt hoor. Ja, you know. En deze seizoen vieren ze het 6 maar 11 jaar. Ja. Toch? Oude voetbalshow. Oude voetbalshow. Ja. Dat is de vastelovensverein van RKTSV. En had dat nu ook zeg maar even knieën om onze duurwoordse boeren bij andere vereinen dat al zo lang een vastelovensverein besteedt in een verein? Ja, we weten dat alle kerkelijke vereinen alle in de vastelovensverein hadden. En de vastelovensverein Vastelovensavond. Ja. Maar er zijn eigenlijk 3 vereinen in Kerkgaard die gunt extern, die houden niet in de kantine. Er zijn vereinen van, bijvoorbeeld FC Kerkele West, die houdt avond in de Heijertref. LRC hield met het Soesenproject. En de rest van de vereinen hield het intern in de kantine. En uur? 4 gunt dit jaar naar het Flexiforum. Ja, Ja. dat ja. is natuurlijk ook een vrij een nieuwe locatie, Kerkgaard. Ja, inderdaad. We hadden het feestcomité aan voor opgericht in het kader van dat 6 keer 11. Dat houden we bij 5 keer 11. De John had toen een paar jongen gevraagd of ze erin willen deelnemen. Want de John is de president. Ja. En, al die jaren. Ik ben 47 jaar lid van de oude voetbalsong. En daarvan ben ik 36 jaar al president. Ja. En doe dus vandaar. Ik ben nu dit jaar 50 jaar lid van de voetbalclub. Ik ben 11 jaar bij de vereniging weer bij de oude voetbalsong. En ik ben nog prins geweest in 1999, dus daar van mijn verbondenheid. En ik ben nog in het comité 5 keer 11 geweest en nu ook 6 keer 11. En we hadden toen het comité gezegd van, gaan we wel een grote avond aan en wat voor locaties toch geschikt voor. En dan komen we uiteindelijk bij de Flexiforum terecht. En ja, daar houden we een jotje veel bij. En dan hebben we dat samen zo opgepakt. En we uiteraard ook met de Hof van Elf besproken. En voor ook groen licht gekregen. En dan hebben we dat op die manier opgepakt. Ja. Dus, want ik ga er netjes uit willen worden, maar ja. nee jongen, zo'n Hollanders. Ja. Dus al jaren met de staat of voetbal verbonden Ja. en zeker met de oude voetbal. Ja, absoluut. En dan kind natuurlijk 6 x 11, dat kind voor een geweldig programma. Ja. Neem ik aan. Ja. Vertel. Verhand het programma inderdaad. Het feestcomité had zich daar voornamelijk bemoeid. En we willen dit jaar goed uitspraken, want voor zo'n toch wel, moet ik zeggen, stootstrop als voetbalclubje, dat we toch al 66 jaar zo'n geweldige avond op de bühne kunnen brengen. En dit jaar willen we goed uitspraken en vandaar het Flexiforum, want verhand vuurhans immer gemeentehuis, staterhuis, 49 jaar lang. En dit jaar willen we dat goed uitspraken, want dat is keuze gevallen op het Flexiforum. En wie van u kennen erin? Dat kennen normaal in 6 bis 700 man kennen we erin. Ja. Dus dat is een stuk groter wie het Staterhuis. Daar worden 400 toeschouwers worden al vol. Ja. Dus vandaar, ook het programma natuurlijk. Er zijn diverse publiekstrekkers bij natuurlijk. Ja, wat anders? Of, John Dana, Hanver, is natuurlijk hot. Very hot. Is daar aanwezig. Dus Erwin. Dat kunt op de deur staan. Ja, daar kunt op de deur staan, ja. En de eerste middels, dat kunt dit jaar al voor de 8e maal op de avond van Oude Voetbalsong. Ja. Aan de hand van nog Kelvin Horst, een heel jong talent uit Landgraaf. Dat zingt alles Hollandse meezingers. En Smartlappen zingt hij.
En natuurlijk undercover natuurlijk. Ja. Die trainen 2 sessies op en die willen ook een heel groot deel van het programma. En zo'n ziet die vullen dat met artiesten of parcel nog geen andere dingen? Nee, het is... Komen er vereinen op bezoek? Ja, die komen ook. De gastvereniging uiteraard, de KWVV, de VVKW kunt. De Rob van Elf van de Heilust, van Kerkrade West, beter gezegd, die komen langs. Maar dat zijn de traditionele gastverenigingen die allemaal langskomen. En dat horen voor een ier, want dat duurt erbij, dus... Verhandel je zat bepaalde basisprincipes moet je hun vasthouden en moet ze ook doen en dat hebben we ook vastgehouden. Ja. We willen nog even nog opmerken, we gaan dit jaar zelfs een verzoek krijgen van Bochesrij, BDZ. Ja, dat ken ik. Die hadden ook een carnavalsverein, binnen voetbalverein en die willen met een hoop oud-prinsen onze oven bezoeken. Oud-prinsen, oud-ex-prinsessen. Die komen met een gezelschap van 26 man, die ons oven bezoeken, dus die hadden of een oesekoos, die hadden ons programma gezien en die zaten van... Daar willen we bij zien. Willen we bij zien. Dus die komen veranderen een heel groot gezelschap, Oes Bochers, hij, WDZ, dus daar zullen we ook heel blij mee stoot dat die ook komen. En zo, die kleuren zijn het allemaal blauw-wies. Blauw-wies is allemaal, dat is al sinds 66 jaar geleden. En wanneer ze nu terugkijken, want dat is allemaal leuk, terugkijken, maar had ze nog een oven, kent ze nu met alles dan bovenhuis stikt, of dat je het bezongen is gebeurd, of zeer zeker bezongen, dan moet ik terugdenken aan het jaar 2000. Dat is de geschichte in. Nog niet zo lang geleden moet ik terugdenken aan het jaar 2002. De halve ochtend op 1 februari, er wordt er dag voordat Willem-Alexander met Maxima trouwde. Dus de ochtend 2 februari 2002. 1 februari was het verder als groot velf om de bühne op te gaan. Ineens een grote rookontwikkeling in de keuken van het Staaterhuis. Wordt dan een vlam gevat in de friturenpan. Dus wat moet? Alles ontruimd worden. Ze moeten 400 man moeten naar boezen gezet worden. Brandweer om het goed materieel. De schaats wordt stroos afgezet, politie erbij. Tijdens de zitzing van u? Nee, 4 anderen voor de zitzing. 4 van de bühne willen gaan. Even 4 agoer. En om half 8 moet het zijn veilig gegaan wordt de brandweer. Maar aan naar binnen, het wordt gelukkig goed weer. De hand van met een half stond, achterstand hadden we nog allemaal jutje komen. Allemaal jutje komen. Dat is echt ding wat me nog bijblieft van al die jaren. Dus dat we echt de boel moeten ontruimen. En 400 man ohne problemen. Het wordt gelukkig goed weer. Dus dat wordt gelukkig nog geluk bij ongeluk. Ja, jongen, dat is geweldig dat dat nog besteedt en dat het nog allemaal door is. En dat vereinen dit nog allemaal verder krijgen in Kerkrade. En hadden nog keertjes te kopen? Het gaat hard. Het gaat heel, moet ik zeggen. Ze kunnen zich nog melden, dat zie je straks op de website nog wel dingen. Dat zijn op de website. En uiteraard ook in de kantine in de Zegermanstraat zijn ook nog keertjes te krijgen. Maar het gaat goed. En ik zou zeggen, die geïnteresseerd zijn, schaffen een keertje aan. Want schöne avond en wacht niet zo lang, want anders is het vol. Ja, oké. En hadden nog iets zagen? We gaan natuurlijk nog het promotieactiviteiten houden, ondanks de goede verkoop. Dit weekend werd onze huis en huis voller verspreid. Over alle adressen van Terwinselen. Dus daar kunnen we van nog hopen nog het zieltjes met winnen. Maar de mensen die kennen onze avond. En die hadden inmiddels al een keertje. Dus dit weekend werd dat verspreid. En alles kunt... En we hadden nog natuurlijk ook speciaal door het feestcomité. Die hadden een pinlossen maken. Werd verkocht. Dat is ook verkrijgbaar in de kantine van RKTSV. En bij de leden van de Raad. Voor alle pinliefhebbers. En ook op de avond zelf. Voor €3 is dit te koop, dus daar willen we ook nog onze avond met promoten. En uiteraard, door jubileumorde, uiteraard ook alle prinsen en prinsessen en presidenten die bij ons op de avond te gast zijn, die dan door jubileumorde ook overhandigd kind, die speciaal ontworpen is voor het jubileum. 6 x 11 jaar oude voetbalsong. 6 x 11 jaar de oude voetbalsong. Ziet zo binnenkort, 21 februari. Niet op de stapel, maar de selectieforum. Vang er allemaal en dan kijk op de website voor meer details. En zo'n Jan veel succes, maar Jan veel plezier ook. En hopelijk kunnen we nog lang genieten van de oude voetbalshow. Ja, dat wil ik zeker hopen. Dank dat hij wordt. Graag gedaan. Dag samen. Ik ken hier verschillende vereinen die bij Jangen zijn met ons kerkplaat, ons moederspraak.
toen is de verein Kerkhoffscher Platt, die besteht dit jaar 50 jaar door de benen. En we gaan dit, in de secretaris der bouwen. En we gaan er veel toneelvereinen die we bejangen zijn. Wieder Excelsior, of Vroos van hij. En we gaan de volkstoneel die ganz veel stukken op de bühne brengen in het Kerkhoffscher Platt. Dat vinden we schön. Zo zijn er ook vooral die werken op dialect. En die zijn ook ganz veel, die bejangen zijn met moederspraak. Die even les op basisscholen. We kunnen met Martin Buber. We organiseren Kerkhoffscher Platt en de zoveel ziet. En dus de Kerkhoffscher Platt werd hoogtijden via de kerkhoor. Nu gaan we voor 25 jaar zo met een jong. En we gaan er 25 jaar de naam hanteren in het Hollands. Dat willen we doen veranderen. De werkelijke dialect, de naam willen we niet meer hebben, we willen een Kerkhoffscher naam hebben. En daarvoor willen we bij de coach een prijs voor uitschrijven. Waar er ook direct in het hele blok de tekst voorziet, of de website voorziet. En waar ik kan inschrijven en voor de Kerkhoffscher naam. De beste Kerkhoffscher naam, de 4 vingers wat erin brengt, dan meer voor ook een prijs. En de prijs kunnen we tekenen het originele Kerkhoffscher dictionair, het woordenboek van Kerkhoff, het woordenboek. De woordlijst van Kerkhoff en de Hollandse Kerkhoff in. En dan wil ik nog, wat de propriëtair zegt, wichtig, plaatsje in de hiesige Zeitung. Dus doe het vooral met, schaam dich niet, even de naam aan de Kerkhoffscher Platt, we kijken hem naar en dat beste werd uitverkoren. En dan hebben we ook gebruikt over de komende ettelijke jaren weer. Misschien wel 40, 50 jaar dat we dit aan de jong junt. Dus dank alvast en voor jullie zie je wat Roes kunt. Adieu hoor. Het is vastoffensiet, dat had al gemerkt natuurlijk al. Wie voor hij al zit in de slaapboom al tussen al die medailles en foto's en geschichten van de Kerkhoffscher Vastoffensverein. En bij geschichten van de Vastoffend huurt natuurlijk ook de geschichte van de grote seniorensitzung in de Rodehal. Dat is allemaal in de weg voor de Vastoffend, zo moet ik het zeggen, op de vrijdagavond. En dus bij mij zit Guus Haas, Piet Schepers van de Centrale voor Ouderen en van de grote seniorensitzung. Ja. En dit jaar in de Rodehal beleven de 11e sitzung. En zijn er al vanaf het begin allebei erbij? Ik volgens mij wel hoor. Ik zeg joh. Ah, kijk nou ja. En Piet. En er wil Paven die er nog mee. Er wil is er nu 6 jaar al erbij. Ja. Maar dat Piet is vanaf het begin erbij. Ja. En ik moet zeggen, jongens. Wat moet ze zeggen? Vertel. Ja, wat moet ik vertellen daarover? Ja. Het is een noemelijk veel werk wat we doen ongerustreien. Dat kan ik u wel vertellen. Maar desondanks moet ik ook zeggen, die lui wat daar allemaal aan meewerken. We gaan het busje bijna verder. Dat is het prototype. Het nuit, kijk eens wie dik het is. Van de sponsoren en de voorwoordjes. En wat jij er door even vertelt. Dat Maurice Hensen vertelt dat je het over het buurthuis. Nu maar allemaal op. Hanverhey, Petra Dassen. Dus dan kies je alleen in ziet, dan kies je nog wat boekwerk erbij. Kies er nog een schön boekwerk erbij. Maar ohne dat boekwerk komt of de ziet nog gaan het organiseren. Ohne de sponsoren. Zo vroegen jullie geen. Ja, want de prijs reist de pandoes. Echt, het is onvoorstelbaar. Maar wat nu is het, wat kost het nu? Het kost nu 8,50 €. Ja. We zijn ooit er met begonnen en dat is, je weet er een steun van de gemeente en daar weet er Patrick Eipelaar eigenlijk alles van. Daar hebben we samen met de jongen hebben we de eerste zitzung kunnen organiseren. Ja. Er wordt nog een putje op de gemeente wat niet verstoken wordt. En daar hebben we dit mee kunnen doen. Daarna zijn we gestart met voor de zitzung 5 € te vragen. Ja. Dat was betaalbaar voor de lui. Ja. Waarom zijn we nou een vroeg tijdstip gegaan? Dat had er met te maken dat we veel gasten houden die uit die verzorgingstehuizen komen. Of dat nu Vierenschat of Vroenhof of dit hoor. Die moeten ook warm in dat zit nog die worden juist. En daarom hebben we ook die zitzung op zo vroegtijdig, denk je. Wat we heel belangrijk vinden is natuurlijk, en dat had er Guus gaat aan je hoort wat betreft de sponsoren en verdienen het houden. Zo voor sowieso kennen van Jesse. Ja, want dat kan ze ook niet. Het is natuurlijk, de entreprise is natuurlijk leeg.
Maar we kennen nog niet veel meer van de lui vragen. Dat is het probleem, graag. Dat is gaat het voor zo'n jaar zo'n programma. Ja. En ik moet zeggen, wat Piet, voor een aantal jaren, een schoon programma. Van nu pakken de Ronnie Degens, Duo Radis, Verkouzer, kennen we natuurlijk ook, door Wiese Schwab. De Jacques deed de presentatie. Heringbieser uit Bogense jongens, de vaste levensverein, kunt er nog erin. We hadden nog een special guest. Ja, maar dat mag we niet zeggen. Dat mag we niet zeggen. Dat de camera oes is. Ja, want de camera oes is dat zeggen. Dat kunt vuur de vaste levensverein, want die mag nog sluis. En door vuur kunt eigenlijk nog los maar joren. Ja. Dus op zich het programma wat voorhand eigenlijk is van jong tot oud, is dat eigenlijk, ja. En ze amuseren zich er nu. You know. Ganz belangrijk wat dan nog is. En waarvoor dat product doen, dat is natuurlijk voor de lui. Een stukje wat de eenzaamheid die toch wel vuil onder de ouderen heerst. Ja, die ook niet meer zo... En financieel wat vergaat aan het aangehouden dat het nog een betaalbaar gebeuren is. Daarna versteekt ook nog dat we merken dat de belangstelling van de overheid, wanneer je gewoon kijkt naar het college, dat nu op die zitting die nu aanstaande is, de burgemeester aanmeldt, veel wethouders, die 3 wethouders de echtgenoten metbrengen. Dan merk je die wel een keertje daar. Wat, hè? Of die keertje, ja, dat regelen we wel, dat regelen we wel. Het kunt wel goed, ja. Nee, maar dan merk je wel aan dat ook bij hun de belangstelling is voor dat oudere werk, wat hier een kerk wordt doen. Dat kan nog niet anders hoor. Ik sta voor de nu allemaal, je het ouder werden hoor. En algemeen vergriezen natuurlijk. Het aantal alleen groter werd. Ja, zeker. En dat is hier zien we ver ohne beleefd kerkraden was, ben ik ook eerlijk in die medewerking wat van Patrick Eipelaar en de crew van hem hand, over dat ook niet kunnen doen. Ja. Dat is een poster wat voor overal aan de ophangen in Kerkraad. Steed er schön erop, de 21 februari om 5:30 vangen we aan, 4:30 zaal op. De en wie lang doen adressen. Van Zalp is Wielevertzeng, zo je, wat Piet Wielevertzeng. Ja, dus dan zou het alles een beetje rond zijn. Maar ik moet zeggen, wanneer ze met het programma bij ze lopen, dat is eng spanning. Ook bij de strijd, voordat het warm driend en lup. Maar du bent maar vroeg, want alles warm op de ochtend afgelopen is en de lui zagen. Ja, tuurlijk. Het is spannend. Ja, absoluut. Jullie moeten meedoen, moeten zich amuseren, de artiesten moeten issueren, dat is allemaal spannend. Maar ook de artiesten. Maar het kunt je het. Maar voor ook zeggen de artiesten, ik van deur niet houden, want die normaal voor ons zich hier, bij ons kind die jongen allemaal je consumpties. En ik moet zeggen, ohne dat houden we dat ook niet kunnen doen. Want van de artiesten moeten betalen wat ze normaal voor. Kunnen we dat echt niet organiseren. Dus die artiesten zijn vooral die we al jaren ons ondersteunen. Ja. Heel erg dankbaar, absoluut. Ja. Want ohne dat namens alle artiesten zou ik hier door dan wel. You know, namens alle artiesten. Dan merk je ook dat de deelname van die artiesten die we vragen, dat die dan een belangstelling doen, ook voor een doelstelling die voorhand voor dat oudere werk. Dan merk je ook gewoon dat ze hier willen meedoen. Want we komen hier en de lui ook. Ja. Naar de 11e senioren ziet zo. Ja. In de Rode Hal. Ja. Verlossen ons verrassen, hoor. Dat kunt toch verkopen. Ik wil me heel verrassen. Ik wil me heel verrassen. Hoor. Ja, oké. Dank dat hij wordt. Ja, beste Lu. Ja, beste dames en heren, dat mag je niet meer hoor. Dat ligt zo even naar de kerken zagen, ziemlich gendergevoelig. Wat vindt je van dames tot en met heren? Zullen we dat doen? Ja. Ja, Lu. Wat is nog richtig hoor? Wat mag nog? Mag er voor witsen maken? Het is een zukkende welt. Het is een zukkende welt voor zo'n zelf kwijt. Lu had er jekken naar balles. Ik kerk is vanmorgen de eerste met Viagra gemaakte baby geboren. Ja. Hij komt meteen stoor. Ja, voor de rest steekt er ook niet veel meer. Vergun naar de kloten wel. Moeder Erd drinkt ringele roos aan met ons. En ik sta gisteren zat ik nog in het Frida, dat is mijn vrouw. Ik sta, Frida kind, lig ik verkeerd aan mijn bed. Ja, zegt het, ik sta gelukkig. Daar zundet mijn vussig daar de gauw kopping. Ja, DD hoor.
De welt drieën durch, wel u. Het is een durchgedreende in de welt, hoor. Beste fanzinnen. En los we afspreken dat virus in elk geval hij benemen. Luister, we maken u Jenk Piks van der Dik, hoor. En ook niet van der Bart en van mij. En ook je Matthijs van Nieuwkerkje, hoor. Afgesproken. Dat geldt zeker voor de manselui. Dat geldt voor de gedraagde gu. Hoort de heng heem. En niet bijna anderen. Ik ben zelf ook vaak in de wagen weer. Zelf ook. En vuur dat ze in de gaten hadden met dat Jansen je duns. Had ze er zeker in de snee, hoor, jongen. Ja, zeker. Ik stond gisteren nog in de lift. In de lift, op kantoor. Stieg de Jansen, schön staatse mevrouw. Stieg de lift, schön verzorgd vuur komen. En zei het, heer, kan nog eens op de twee duien? Ja. Vrouw, u lossen zich niet meer alle zaken, wel u. En met reed. En de Heini, zeg maar, mijn gebedse vriend, die zegt, Lucifer, zegt, wie is dat nun? Wenn ik een eigen mening had. En mijn vrouw is niet erbij. Had ik dat toch ongelijk? Ja! Ik weet het niet meer. En ik zal u vertellen, dat is een eigenwijs frommes, dat frommes van de Heini. Dat is nog een product van de, zeg maar, van de tweede feministische golfoorlog. Ja. Dat zit allemaal, waarom zou ik in een BH willen, wanneer ik alles in de onderbox krijg? Ja. Ja. Ja, jongen. De apocalypse is net niet weg, hoor. Het is net niet weg. Geen wiets ohne spriet, jongen. En corona hou eens bij het Slavietje, waar kan ik nog herinneren, jongen, de La Lockdown. De La Lockdown kan ik nog herinneren, waar verdorven nergens meer heen was. Heemwerken, heem essen, ja, heem poppenkas ophellen, maar ja. En overal waar ik heen, jong, wordt dat Frieda al door. Ja, ken je dat? En ik wist, we hebben vertrouwen aan, voor afgesproken, voor immer en voor eeuwig. Maar toch niet voor overal. Nee. Ja. Dan jek in de kop, wel u. Dan jek in de kop, dan weet je iets om duivel u. Mijn oma slikt in de coronatijd de pil. Die wordt geen klein kinder meer. Ja. En corona had het veranderd, u, voor immer veranderd. Wist je nog vroeger dat dongen voor voeten, dongen voor hosten? En met een voeten verbergen. In corona wordt het omgedraaid. Ja. Ja. Ja, zo. En al die onze vrijheid, al die rustigheid. Die agressiviteit overal. Want ik kan je vertellen, ik ga een onderzoek aan je door. Die agressiviteit, dat kunt van het koffie drinken. Dat kunt van koffie drinken. Ik hou gisteren kan ik nog. Gisteren hou ik 15 beer gedronken. En mijn stamweerschap der Slabomenkerk, ik hou 15 beer. En de Frieda, 3 K4. Ja. Heem. Ja. En dan kan ik niet voorstellen wie agressief dat daar weer heen komt, jongen. Agressief en ook noordrechtelijk zou verkeren, rankeneus. Dat lijkt zich nu de bed zo wiet van mij af, jongen. We hadden nu 2 wekkeren. Vanwege het zietverschil. Ja. Ja, en we zogen nog niet meer uit. Weet je, kan u nog herinneren? Ik heb de kapperhouders verbonden. De kapperhouders verbonden, wat het Frieda. Ik nog ziek met je, jongen, echt hoor. En Frieda zei me, jong, met de kop kan ik dan niet blijven rondlopen. Ik zei, kijk, dat huid zit ik nog 50 jaar geleden moet afleggen. Maar ja, nu niet meer. Ja. Het worden jekke zieten nu. En die coronakilo's,
Coronakilo's, die maken het ergste in de min zwakker, man. De coronakilo's, mijn Frida, maken het smoothies. Smoothies van kropslaat. En dat zoeft dat op. Ik kan je vertellen, dat is nooit de bedoeling van kropslaat geweest. Maar echt gewoon niet. Nee. En luister, rieswafelen. Ken je dat, mevrouw? Rieswafelen. Rijstwafels. Dat is wat de vrouw die eisen wanneer ze willen aanvallen. Wa? En dan man zich afvraagt, waarom eet mijn vrouw beerveeltjes? Wa? Ja. Nou, evenementenkalender van de februari. En dat kan er u voorstellen, daar staat je het op. En dat je voor het andere opnemen, dat kan er veel beter opzoeken op onze website www.beleefkerkrade.nl, vastelovend, etc. Dat vind ik wel. Van nemen er een paar op voor u. Vrijdag 7 februari om 8 uur, Roda JC Kerkrade tegen Jong AZ. Door musical of een toneelstuk moet ik zeggen. Sonja met Angela Schijf. 8 februari in het Parkstad Limburg Theater. Roda JC Kerkrade tegen FC Den Bosch, vrijdag 21 februari. En dan han van natuurlijk ik Kerkrade, Egerse en Kerkrade West, toch vastelovend met al die evenementen. En nou ja, de kalender zit er vol van bis in de maart. Alles staat in het zegen van de narratief van de 5e Jorisziet. Dus nogmaals, kijk op internet en op onze website waar dat maar staat. En we wensen u veel plezier met al die evenementen. Een zeer bijzondere gast deze middag aan de deur, namelijk een patissier. En niet zomaar een ingenieur kan doen met de Carlo Nenna. Ze kunt oorspronkelijk als Waalwieler, kent daar allemaal natuurlijk, ligt hij niet zoiets vandaan. En woont alle de nudige jaren in Kerkrade. Klopt. Op de stad, met zijn vrienden. Ja. En hij is een bekende in de wereld van de patisserie. En dat is niet zomaar een bakker de deeltje maar zo over Kerkrade zeggen, of vlaambakt. Nee, dat heet echt een trapje weer. Toch of niet, Carlo? Zag ik het hoor? Ja, klopt inderdaad. Wat is dan patisserie anders dan de bakker zo wie we hem kennen met vleem en met keug en met... Ja, dus het is meer verfijnd. Ja. Patisserie gaat ja, eigenlijk een paar stapjes hoger als wie een banketbakker. Tot in alle details. Er worden een aantal andere ingrediënten gebruikt. De smaken zijn nog anders wie een Vlaam. Dan kan je bijvoorbeeld een gebakje maken met amaretto of met amandel. Dat gaat zo gek wie je het kent bedenken, gaat dat wel. Dus het is geen abrikozenvlaai of zo. Nee, maar had ze wel, ja, Vlaam. Ja, dat wel. Ja, dat toch wel. Gelukkig. Maar wie bist je daar zo in verzeild geraakt? Ja, weet je, in Limburg begon die lui, dus voor hier van lekker eten. En dat is wat ik tegen kringen zeg. Zo ontzettend liefde eigenlijk voor eten en dan vooral voor het gebak en de kleine luxe dingetjes. Ja, vroeger vlaam maken met de oma, met de mam, dat wordt altijd zo. En daar begint dat eigenlijk. Ja. En dan ontsteekt liefde voor de zoete. En vooral natuurlijk geen bakker uit zijn koord toe, natuurlijk niet, want dat is gewoon een ander vak is het. Dat klopt, het is wel een ander vak. Het is wel een verfijnder vak, ja. En du hast zelfs met je door een van de meest beroemde wedstrijden misschien wel ter wereld. In Nederland. Ja. In Nederland. In een van de grootste culinaire steden van Frankrijk. Kan ze Lyon wel nemen of niet? Ja, verzin inderdaad. Ik ben gisteren teruggekomen uit Lyon. De Coupe du Monde de la Patisserie. Klopt. We zijn toch ook kijken, omdat een Nederlandse team over 2 jaar met gaat doen aan de Coupe du Monde de la Patisserie. En dat is het WK van het gebak. En daar ga ik met toch als ondersteunend lid. Dus ik ga niet zelf meedoen. Maar die is wel met werken, zeg maar.
met het Dutch team. Ongeveer zo gaat het. Ja. Ik zit in het Dutch Pastry Team en dat is het bekendste Nederlandse patisserie team op mijn vakgebied. Ja. Dat is eigenlijk het oranje bij het voetballen en dan hebben ze het Dutch Pastry Team bij de banketbakkerijen en de patisserieën. Ja, en daar in Lyon, volgens mij ga ik wel eens een documentaire ervan gezien op televisie. Het is echt, je weet echt niet wat ze ziet, toch? Nee, dat klopt inderdaad. Het is heel hoog niveau. Dus, en wenn ze wint, wat verdienen ze dan? Niet in geld, maar kies de beker of... dat sowieso. De mocht zichzelf benoemen als World Pastry Champion, dus de allerbeste van de ganse wereld. En kies er nog zo'n handje heen aan het... Ja, klopt. Ik kies allemaal vlechtjes rondom die boordje. Ja. En hopelijk dat ik daar over 6 jaar aan met mag doen. Dus nu gaan we over 2 jaar met als ondersteunend lid, gaan we kijken wie dat mag heet. En dan mogen andere vrienden van mij meedoen. En dan hopelijk later dat ik zelf ook een keer mag meedoen. En is het nog zo dat ze, zeg maar, wanneer ze het best... patissier en dat ze ook elke keer heen met maken voor de gasten of valt dat wel tegen? Ze zagen ze met de timmerman zak ze door de vloer, maar wie is dat bedichter? Nou, ik vind het wel schön nog om te koken heen. Ja. Dus dat doe ik wel altijd. Geer verfijnde dingetjes. Dus ook koken? Ja, dat vooral. Gebak gaat minder, omdat ik daar dagelijks mee bezig ben op mijn werk. Ja. Dus heen gaat minder, maar op het werk wel altijd. Maar koken doe ik wel geen heen. Leuk. En de werkt in een zaak in Maastricht? Ik weet niet of we de naam daarvoor zagen, want anders moeten we alle namen zeggen. Oké. Dark heet het hoor. Ja, klopt. En dan niet donker, maar D-A-R-Q. Ja. En wat is dat voor een zaak? Dark is eigenlijk een chocolaterie/patisserie in Maastricht. Die bekend staat onder Maastrichter punnetjes. Dat is een klein kusje. Dat is een lipje van chocolade wat ze bij de koffie krijgt. Maar het is nog ganz meer uitgebreid. We hebben een chocoladehotel erbij. Aha. Dat wil zeggen dat... Daar slief ze in de chocolade? Of zo gaat in bad met chocolade? Ja, alles in het hotel staat in het teken van chocolade. Ja, dus we hebben 6 kamers over van de plantage, de boer, melk, puur en donkere chocolade. Ja, melk, wit en donkere chocolade. En de chocolatier suite en de bonbon suite. En eigenlijk alles wat in het hotel gebeurt staat in het teken van chocolade. En op de eerste verdieping is het café waar we dan alles verkopen. En in de kelder is het atelier. En dan kan ze kijken door een ganse grote glasplaat in de vloer naar wie ver aan het werken zijn. Nou, leuk. Dus Nou, we komen kijken, denk ik. Schön, ja. En vooral als er nog je meesterwerk is voor die kijken, want had ze ook een soort signatuurwerk of niet? Of is het nog niet zoiets? Ja, ik had graag van toch wel het simpeler uitstraling, dus een simplicity, heel simpele uitstraling, maar wel heel erg hoog niveau en lekker. Dat is wat ik en beschrijvens dingetje? Ja, ik heb bijvoorbeeld een tarteletje ontwikkeld met een amandelcrème. Daarop zit een schijf van citroencrème, Italiaanse merengue erop gespoten en dan daar een jam van mango in. Dus het is een hele aangename smaakcombinatie tussen het rijke van de aroma's van de amandel met het frisse van de citroen en het zeutere van de mango. Dus dat is wel klinkt weer een tv-programma. En dat zunt natuurlijk ook een beetje. Ja. Dus, nou, was al over zo'n vermogen. Nou, leuk dat ze heen was. En dank voor het mooie gesprek. Heel veel succes in die carrière. Dankjewel. En we hopen die ook nog eens ooit dan door. Misschien wel op de televisie in Lyon bezig te zien. En anders komen naar Maastricht. Dank je. Kalle Lennarts, patissier. En hoe de kerk gaat. Dat wel. Dankjewel. Dankjewel. Ja, Beleefd Kerkhof Televisie is natuurlijk over Kerkhof, ook van Kerkhof. Dus we hebben ook keer aan de hand zijn uiteraard een beetje leden van de gemeente, vuurstang van het college van BNW en natuurlijk ook wethouder nu wethouders zijn. En dat is het geval.
Nicole, heel hartelijk welkom, Nicole. Heiltjes. Ja. Kakelverse wethouder. Je spreekt nog niet echt dialect, maar... Ik ben geboren en getogen in Kerkrade. Dat wel. Echt blierheidsmeidje, alleen ja. En dat je plaats. Ergens hebben mijn ouders het verzuimd om me dat te leren. Ja. In de veronderstelling dat ik me dat ooit zelf wel zou aanleren, maar dat... Dat gebeurde niet. Dat gebeurde niet, maar ik versta alles, ik kan het lezen, het is... ja. Oké, maar dan gaan we in het Nederlands praten, want dat is toch makkelijker. Anders krijg je een raar gesprek. Prima. Je bent pas sinds kort wethouder, ja. Want zeg maar, gekomen toen Tim Weijers vertrok hè? Ja. Toen kwamen er 2 wethouders voor in de plaats. Ook dat en klopt. jij bent er 1 van. Ik ben er 1 van, Vertel in een paar zinnen wat van jezelf. Wat van mezelf, dat is altijd moeilijk om dan een paar zinnen te doen, hè? Ja. Want ik ben niet meer zo heel erg jong, dus dat duurt meestal wat langer. Oké, neem de tijd. Nee, goed, weet je, politiek gerelateerd, hè, als we het daarover hebben, dan is het stukje politiek een beetje met de paplepel ingegoten. Hè. Mijn vader is, weet ik hoeveel jaar raadslid geweest hier. En ik ben van nature een redelijk nieuwsgierig mens. Dus ook vroeger al, was het, wat je doen? Waar ga je naartoe? En zo is het eigenlijk een beetje ontstaan. Dus ik ben 15 jaar geleden ergens begonnen als steunfractielid met burgerbelangen. En ik zo, ja, elk stapje gemaakt van steunfractielid naar fractielid, naar commissielid, naar raadslid. Oh, dat is echt wel een klassieke... ja, een klassiek trappetje geweest, ja. En eigenlijk ook altijd, ook eigenlijk altijd wel de ambitie uitgesproken om ooit wethouder te worden. En toen verraste Tim ons allemaal. Dus dat kwam een beetje eerder. En zo eigenlijk op deze positie terechtgekomen. En wanneer ben je begonnen? Hoe lang is het nu geleden? Hoe lang zit je daar aan? 13 december, als ik me niet gelezen, 12, 13, volgens mij 13 december. Een paardje van een week of 5 of zo. Ja, en dan is de kerst tussenin, hè. Ja, dus en het is dan echt vakantie, nog, dus je bent echt nog heel erg... Ja, echt nog niegelnagelneuw, ja. En dan wethouder van evenementen en marketing. Nog wel een beetje meer dan dat, hè. En wat? Ruimtelijke ordening, Oh, marketing en evenementen inderdaad, speeltuinen, speelplekken en weekmarkten en kermissen. Dat zit in mijn portefeuille. Dat is een mooie drukke portefeuille. Ja, officieel is het een halve FTE, hè, dat hebben we al afgesproken, maar goed, wethouder ben je 24/7. Hè, dus ja, want hoe doe je dat dan? Dat vind ik altijd wel ook wel interessant dat ik dan lees, wethouders met een halve FTE. Dus dat is ongeveer een halve fulltime functie. Ja, in gemeenteland is dat eigenlijk 18 uur, ja. 18 uur, ja. Maar dat is het natuurlijk niet. Want je zegt niet, als de 18 uur voorbij zijn, zo. Nee, natuurlijk niet. Nee, zo heet dat niet. Nee. Nee, ja, goed, weet je, dat probeer je te combineren. Hè. Ik heb een aantal jaar in de uitzendbranche gewerkt. En ook daar ben je eigenlijk 24/7 bereikbaar. Dus dat stukje, dat zat er eigenlijk wel al in. En vooral nu, weet je gaat niet de telefoon niet opnemen op het moment dat er iemand belt. En je gaat ook niet op zaterdagavond zeggen, nee, naar die receptie ga ik niet. Want ik werk maar 18 uur. Nee, dat gaat niet, hè? Nee, maar de keuze voor een halve FTE was wel echt een bewuste keuze. Ik heb 2 kleine kindjes. Ja. En ik wil niet dat mijn kinderen de dupe worden van mijn ambitie. Dat moet nooit de bedoeling zijn. Nee. En nu ben ik wel, op vrijdag staat er standaard een kruis in mijn agenda. En dan ben ik gewoon mama. Ben ik voor de rest ook, maar dan een volledige dag. Dus het is een beetje een cliché, maar die balans moet je wel houden. Tuurlijk moet je die houden, dat kan niet anders. Ja. Anders krijg je dat gezinsleven niet meer. En nu was Tim, die was volgens mij ook loco-burgemeester. Ja. Maar deel je dat nu ook? Of is dat, nee, dat is naar Alexander gegaan. Okay, naar Alexander Geert, ja. Okay. Ja. Nou, hartstikke goed. En nu, een deel van de portefeuille bestaat uit evenementen. Nou ja, als we 1 maand met evenementen hebben... Dan wordt het deze, hè? Ja, dan wordt het deze wel. Zeg dat. Ja. Maar dat is ook wel heel leuk. Hè. We hebben eigenlijk wel een beetje gehad, hè. We hebben natuurlijk ook winterevenement gehad. Ja. Met de schaatsbaan, het Huis van de Kerstman hebben we al gehad. Ja. En nu komt echt de vastelovend, hè. En nu staat, die vastelovend is wel heel belangrijk hier in de stad. Hè? Zeker, absoluut. Het wordt alleen nog maar groter, hè. Ja. Dus als we voorheen alleen maar vastelovend op de markt hadden, komt hij nu ook terug in de wijken. Ze komt in Eigelshoven, hij komt in West. En dat zijn wel dingen die wat ik zelf als persoon ook heel belangrijk vind. Dat het niet alleen in het centrum bruist, maar ook in de wijken bruist. Natuurlijk. En dat moeten we vooral, denk ik, met z'n allen in ere houden. En waar kan, verder uitbreiden. Ja. En bevorderen. En bevorderen, absoluut. Ja, zeker. En ben je zelf ook een carnavalsvierder, of niet? Ja, en dat was nog wel een beetje de discussie. Want normaal gesproken staat het college voor het raadhuis om de optocht binnen te halen. Oh ja, en jij? En ik loop de optochten mee. Oh, nee, dat is het goed. Ik was al bang dat er wat andere dingen gingen, wintersport en zo. Nee, daar hebben we andere mensen voor die dat doen. Nee, mij krijg je met carnaval niet dat keer ik gewoon. Nee.
Nee, maar ik loop Dus de je blijft kinderoptocht. lekker de kinderen met de school? De kinderoptocht, de optocht in West loop ik en de grote heren. Allebei? Alle drie. En ook nog een vaste groep, of niet? Ja, VV Roeko. VV Roeko. Ja, er zijn hele leuke liedjes over gemaakt. Hè. We gaan kijken. Dan. Helemaal Speciaal goed. letter. Hij is speciaal dit jaar, hè, dus opletten op nummer 39. Ja, dat gaan we doen. En daarna? Wat gaat er na de carnaval gebeuren? Na de carnaval? Ja, op de evenementenkalender. Op de evenementenkalender, ja, dan gaat het natuurlijk gewoon door. Hè. Het allerbelangrijkste wat we natuurlijk hebben is het geluk van Limburg. Hè. Dat is iets, dat wordt wel echt mega. Dat wordt echt mega. Kaarten zijn nu nog in de verkoop, het gaat hard, heb ik begrepen. Dus mensen die nog willen gaan, zou ik zeggen... echt zo'n beetje de soldaat van Oranje van Kerkrade. Hè? We hopen als je het hebt over de kaartverkoop en de belangstelling en de grootte. Is wel echt gigantisch, hè? Ja, absoluut. Kijk, we hebben natuurlijk een voorproefje gehad, hè? Het geluk van Kerkrade hier op de markt, waar we eigenlijk een eerbetoon hebben gedaan aan de koempels van toen. Ja, 50 jaar mijnsluiting. 50 jaar mijnsluiting. Hartstikke mooi, ook Huub Stapel was zelf ook hier. Ja. Dus dat was eigenlijk al een kleine teaser, zeg maar, van wat er dadelijk gaat gebeuren. Ja. Dat is mooi. Mooi om te zien dat er toch nog, ook vooral bij de jeugd, als je kijkt, dat toch wel net weer wat meer interesse komt over dat hele mijnverleden en de manier waarop die koempels hebben gewerkt. Het is ook goed dat er aandacht is. Dat absoluut. Is goed. Ja, absoluut. Helemaal mee eens. Nou, heel veel succes. Dankjewel. Bedankt voor het leuke gesprek. En nou ja, je bent natuurlijk ingesprongen, dus het is niet meer een hele termijn. Hè. We praten over, denk ik... 1,5 jaar. Dan zijn de nieuwe gemeenteraadsverkiezingen. Ja. Nou. Volle gas vooruit, hè. Maar ja, daarna gaat het weer verder. Gaan we vanuit. Daar gaan we in ieder geval ons uiterste best voor doen. Gelukkig wel een vrouw in het college. Naast de burgemeester, maar ja, die is, naast de burgemeester, dat is de burgemeester zelf, dus die is geen wethouder of... Nee, maar het is wel natuurlijk... BW. Ja. Nou, veel plezier. Dankjewel, succesvol. Komt goed. Dankjewel. Hoi. Ik ben Roger Scheren. Ik ben hier op de Groene Vallei, het ruitersportcentrum de Groene Vallei. Ik kom hier zo'n beetje elke dag, want we hebben hier een eigen pony staan, Fox, van mijn dochter. Als ik thuis werk, dan kom ik 's middags hier even pauze houden, ga ik met de pony wandelen, halen hem van de wei. Het is een beetje ons thuis, ons rustplekje in deze oase hier in Kerkrade. We zijn hier een jaartje of 10 geleden zijn we hier terechtgekomen met mijn jonge dochter, die was toen 7 jaar. En zij wilde zoals veel jonge meisjes daar willen gaan paardrijden. We zijn hier komen kijken, fantastische rondleiding gehad van de eigenaar Mai en Roy. En gelijk verliefd geworden. En mijn dochter is hier eigenlijk altijd gebleven, begonnen met manegelesjes. En uiteindelijk doorgegroeid naar een eigen pony. Je kunt hier echt vanaf het hele prille begin met de paardrijles beginnen. Vervolgens kun je de groepslessen in. Je kunt dressuurlessen gaan volgen. Er zijn ook dressuurwedstrijdjes, springwedstrijden. Kun je hier doen. Wat ik iedereen kan adviseren, er loopt hier een mooi fietspad, een mooie wandelroute is hier. Wandel niet langs, maar kom een keer binnen, kom een keer op het terras zitten. Iedereen is hier welkom. Het is hier super gezellig en het is gewoon mooi hier tussen de dieren. Dus neem dat mooie momentje hier. En wie weet, kom je hier ook paardrijden. De laatste is op de beste, zo. Dus u ook, bij mij gaan er dus natuurlijk toch weer van de slagboom overal de ganse middag daarvoor bivakeren. En we zo gastvrij zijn empfangen in dit bezongen wirtschaft. Verkeer gaan, Marcel. Jenne Slagboom. Danke. Vertellen Sie ganz klein beetje over de Geschichte. Wat is er voor wits? Ja, de Geschichte natuurlijk van Jenne Slagboom, die dateert dus 1955. Toen is er Jehader met aangevangen. Er kwam er Werner, toen kwam er Marcel, toen kwam er René, toen kwam er Sjaak. En nu ben ik er. En ja, het is toch wel een eer. Ik geloof, dat is het al 7e wiet in 70 jaar Geschichte. Dus dat is toch wel unicum en immer in wirtschaft gebleven. Dus het had zich nooit geändert naar Grand Café of... nee, het is allemaal wirtschaft. Dat kan wel een beetje eerst af en zo... Wiedersehen steht. Maar het blijft in wirtschaft. Het blijft in wirtschaft. Dat is toch wel wat we hier willen aanhouden en zeker voor de toekomst. En dus ze blijven nog hier toegezessen. Ja, maar goed, wanneer je kunt met een bulgeld, dat is ja, dat is toch wel een zwaar beroep natuurlijk. Dat ligt allemaal zo einfach. Dat is niet zo makkelijk hoor. Nee. Voor u vroeger waren wirtschaft, weet ik het, 7 dagen, 12 stunden op of zo. Maar dat kan enig tegenwoordig niet meer. Is niet meer rendabel. Nee, want kijk, het vroeger jongen de Lüder in wirtschaft.
En dat is het ziet wat nu is komen, nu moeten geenthousiasmeerd worden, heet dat zo schön, wa? Vroeger jongens je op stap en nu junge ze ook eens hen. Wend je het is. Wend je het is. En nu handvuur nog godzijdank een grote klandizie, vaste klandizie. Waarmee we ook bestaansrecht had natuurlijk. Maar du zult wel moeten ondernemen, wa? Met activiteiten, evenementjes en de ganze broers. Je moet allemaal maar met verzinnen. Maar je het nooit verzinnen. En dat is af en toe denk ze wel eens van ja. Dat heb ik maar die tijd van vroeger, maar... Komen ze weer lange staan? Ja, komen dat die ik zit en jullie toch stom elkaar aan. Dus, ja. Maar ja, dat is al lang niet meer. Of dat ooit nog terug kunt, dat nee, ik had me hard ervoor vast. Ik denk zelf, het werd allemaal schwieriger om in wirtschaft te kunnen besturen, weil wie zat, op beerprijs was, het kun een dubbeltje erop, een kwartje erop. De lu werden ik in Kratbeer is Belgier. Maar dan zei hij ook wel, met die Kratbeer kent ze hem niet over vroeger vertellen. Nee, dan kent ze hem in een film kijken, kent ze nog een kino, joh. Ja, dat is you know. Dus die kosten die stiegen en dan zagen ze van, ja, dat had het helemaal druk, wa. Maar daar kon ik maar ook varen, wa, in zijn scootmobiel. En dan had ze nog de Tweede Kamer, wa, die had ook nog personeel wat ver. En zo je dat allemaal weer, wa. Dat zijn de jaans of nevenkosten. Dus die €3 of €2,50 of wat het toch kost. Maar ja, dat is ik wel nog gaan. Voor kindertjes schaft. Als zelfs corona verstangen was, moet ze ook natuurlijk niet stel je zes als toen. Moet ze ook en alle handen en nog je het had georganiseerd. Ja. En nu zijn het ziet waar we het veranderen. We weten niet wat kunnen. Het is koffiedik. Ik weet niet waar hij binnenkort een tiek zit. Misschien de Russen, we weten wel. Misschien nog Trump met Elon Musk. Ja, stel ik voor. Dat wil nog iets. Ja, met de wil toch naar de klote giet. Maar wenn ze dan zo'n verhoes kijkt, dan zegt ze, nou, ik blijf er nog even doen. En met een buljelke, maar ja, dat zegt je, dan rennen we niet meer in de loterij ben. Maar wie ziet ze dan, had ze dan nog dingen nog kop? Nou, zo, die we nog niet had meegemaakt. Nou ja, wenn ik zei, nou, dan zou er hier komen, dan zou ik het rustiger aan doen. Zeggen nu, ja, wie, dan ben je al 2 dagen zo, en ben je inderdaad niet door. Maar dat is gewoon, daar has het privé Italiaans wil zien zitten. Natuurlijk bij ondernemerschap zie je. Maar het is allemaal het zoven, het is allemaal besdeben inderdaad. Het is allemaal waarom Harry het vroeg op zo. Ja. Het was, dit weer doen met vastelof en de oogseizoen van hand gaat de dameszitting gehad en dan had ik dus wirklich 3,5 Stunden Schlaf gehad. En dat is natuurlijk voor een keer prima, maar dat moet ze niet die ganze leven nog wel doen. Nee. Nogmaals, we hadden het team, Jan zo Frung, die ons helpen en een Christel, wat ons nu is komen versterken. Dus we zijn wel gezegend, maar het blijft aanpoten. Ja. Maar voorlopig kunnen we hier nog komen voor... Zo wie er wel nog van het wereld hadden, schön verzorgd glazen bier. Lekker biertje, ja. Met je daar zoom erop de huurt. Ja. Dan moesten we nog slapen zien met bitterballen erbij en stimmung. En dich natuurlijk ook als attractie in de zin van, ja... Dat is wel een huurpunt. De lui een beetje de foto's hangen. Ja, en, hier afzeken. Ja. Weet je, joh, Ja, geweldig. We blijven wat doen. Zit jij zo'n dingen erop dat dus, de verkeus nog je dingen voor de vastelovend. Ja. Dus dan kan er voor jou het zek langskomen, heen de button van de vastelovend. Ja. De dame, de oog voor jou het zwerk. Ja, voor de ventilatie. De schellebumpje, die zund al je weer. Ja. Dat was voor de kindercommissie. Kindercommissie. De schalle. Ordens, de Janse bleek. Dus kijk eens op de site en we zien dat wel wie spier is. Ja, als Schluss ervoor, wat is nu het pronkstuk van Dingwirtschaft? Hij hangt er zoveel. Ja, het stemt echt zoveel, maar als ik dich hier zie, dat is toch het beeld van de Werner. Ja. Heel veel kijken.
Ja, we worden natuurlijk gehad, zoals van de dus had, voor interview je had. Marcel, over de slaapboom. En we houden nog natuurlijk even over de Werner. En dan zijn we ook nog aangekomen, niet alleen bij de Werner, maar ook nog bij een van de prongstukken uit de wetenschap. Ja. Van Arjen en Slaapboom. Wat staat er? Ja, door Werner. Iedereen kent door Werner. Die geschichte is natuurlijk vooral het jubileum van 70 jaar Slaapboom. Dat we zagen, we hadden natuurlijk het wierte hij had. Het is aangevangen met de JEA. En dan komt nog Werner en met die Ellie. En die had door Slaapboom eerlijk gemaakt, bis wat het er daar voor u is, het gevoel. En door Werner had dit gekregen, ik wist niet, het wordt ergens in de jaren 80. Voor een jubileum, of we zoveel jaren de Slaapboom houden, of wat het toch wordt. Het is vol brons, het is ook werkelijk zwaarbeeld. En door Werner had het een tijd lang heem gehad, omdat de vong dat het niet meer heem huurt. Weil de sfeer was anders. Ja, het was veranderd. Het was veranderd en dan had op een gegeven moment die bel zitten Marcel, het huurt hem op zijn plaats. Ja, en dan had hij natuurlijk ook wel een ihre plaats gekregen. Ja, dat is weet je maat had. Nee, ik denk in de bronschieter. Dat zou je, ja, dat had het Gejozen, ja. Maar van Jesse kant, wat worden nu zien Kenberg, wat worden wat. Ja, het is Werner, wat zei ze daar? Werner natuurlijk de vlottigheid waar, Werner los zich niet jek maken. Nee. En dat darf ik wel zeggen, dat had ik van je leerd, want het kende hut heeft volstoor, poko zagen ze in de Wiedaf. Maar ik zei natuurlijk, nou, het kunt wel, wat we kunt voor de spaas, maar niet voor te zoeken. En bekende sprog van de Werner is natuurlijk je zoon geht. Ja, en zeker. Mensen is tjusje, kusje. En dat is bij je blijven steeds onder op een specialiteiten. LP en CD van elkaar KVV, dus op dat gebied had er Werner gewoon je behuurlijk het historie hingen. Ja. En dat maakt er Slaapboom bis wat het nu is. Yes. En met al die Vastelovensdag waren vuurdig, wordt ze natuurlijk naar Oeskieks, zo wichtig kennen. We proeven hem eens ver. Ja, maar ja, het is wel de wetenschap van New York, dat hij in het centrum zeker. Het zijn er niet veel van die echte wetenschappen. En het was schön dat hij daarvoor heen was. En dat hij eens verkort bij had kunnen bekijken. En ik zou zeggen, als het voor had ze elan om ook de komende dagen langs te komen. Hij is allemaal gemütlich, nu zie je toch heel vaak natuurlijk Vastelovensmuziek op. Er zijn nog verschillende programma-onderdelen, maar dat gaat allemaal goed. En dat wordt in ieder geval de 40ste uitzending van Beleef Kerkhof Televisie. Dat is er al jet, en voor jullie nog de 41ste. En dat is de 9e maart. En de 9e maart, dat zal natuurlijk niet van ons gewend, meer zal er eertje zondag, maar let op, nu de tweede zondag, want de eertje zondag is natuurlijk vastelovend. Bedankt aan iedereen die hij was deze middag. Bedankt aan u voor het kijken. Dit wordt de 40ste uitzending. Houd ik goed, een schöne vastelovend en we zien ons weer in de vaste tijd. Alsjeblieft.